Goeie. Hoi. Wat bestaan we dan? Ik ben roostertjes aan het plaatsen voor de bielsjepomp. Van wat? Van de bielsjepomp, die was verstopt geraakt. Dus ik plaats een roostertje ervoor zodat de viezigheid niet bij de bielsjepomp zelf komt. En dat is een hobby? Nee, ik werk bij Bodakrum, dus deze boten komen daar vandaan. Dus vandaag even een plus. En er is je stage of werken ze hier? Ik doe werk en leren, dus ik heb 1 dag in de week school en 4 dagen werken. En vies leuk? Ja, zeker. Sowieso. Ja. Wat voor opleiding doe je dan krijgt? Maritieme techniek. Dat is een combinatie van en boten bouwen en ook watersportindustrie. Dus kun je zelf kiezen welke kant je op wil. En hoe lang maak je stage erin? Nou, in principe duurt de opleiding ongeveer 4 jaar, dus ik doe dan 4 jaar werk en leren. Dus het is verschil of je voltijd doet of deeltijd. Als je voltijd doet, dan heb je 1 periode in het jaar dat je stage loopt. En deeltijd loop je dus altijd stage eigenlijk. Dat is wel een mooi plakje hier, of net? Ja, sowieso. Zeker. En mij stelt ik ons even maar de boord voort? Nou, als we gaan testvaren, als bijvoorbeeld deze proef varen we niet, maar bijvoorbeeld sloepen boven de 20 pk, die moeten we altijd proefvaren. Dus dan mag je wel even varen, ja. Dat is wel leuk. Ja, sowieso. Even testen hoe hard hij kan en zo. En of alles klopt. Zeker. En wat was letter wurren of dwan? Nou, dit eigenlijk. Ja, sowieso. Ja. In Friesland? Misschien in Friesland, ja, het bevalt me hier wel. Ja, dat zeker weten. Want daar komt je? In Ede, in Gelderland. Dus ik kwam hier voor mijn studie, maar eigenlijk bevalt het me wel, dus misschien blijf ik hier wel. Dit is de stuurkabel. Zie je, als je daar aan het stuur draait, dan gaat hier een kabel doorheen en daarmee stuur je. Dan heb je hier de gaskabels. Eentje is voor het gas geven en de andere is om te schakelen, dus dat hij naar vooruit, neutraal of achteruit kan. En dit is zelf de bielsjepomp. Dus dan, je ziet al, hier zit allemaal viezigheid in. Nou ja, als er zoveel viezigheid in zit, dan raakt hij verstopt en dan doet hij het niet meer. Dus vandaar het roostertje. Hopelijk helpt dat. En dan mag ik stoom even skin? Ja, zeker. Dit stukje even. Dat succes nog even met het skiermeidje. Ja, dankjewel. Hoi. Hoi.